zorgsector op Curaçao staat voor grote veranderingen. Dat zegt de minister van Gezondheid, Natuur en Milieu, Tyrone Boekhout. Volgens hem richt het ministerie zich de komende 2 jaar op het hervormen van de ziektekostenverzekering, het integreren van de ambulancedienst en het aantrekken van buitenlands medisch personeel om lange wachtlijsten aan te pakken. Er is namelijk een tekort aan medisch specialisten en operatiekamerpersoneel. En dat wordt nu opgelost met krachten uit de regio. En de minister heeft onder meer een bezoek aan Colombia gebracht. En daar heeft gezegd dat zorginstellingen personeel naar Curaçao willen sturen. Er wordt nu overleg met het ziekenhuis om hierover plannen te maken. Er wordt geïnvesteerd in de ambulancedienst. Die moet volledig integreren in een overheidsorganisatie. En er zijn plannen om te praten met PSI, Scuchami, Brasami en Bethesda om al die verschillende zorginstellingen financieel duurzaam te gaan maken. Heel veel plannen waar de minister zegt het is noodzakelijk om de continuïteit en de kwaliteit van de zorg op het eiland